Deze week blijkt zelfs Cyprus niet zo exotisch en nieuwswaardig als de media zelf. Zo staan de Britse kranten de afgelopen dagen vol van het televisie-interview dat Eddie Mair, de vervanger van de door een hersenbloeding getroffen Andrew Marr, afgelopen zondag op de BBC hield met Boris Johnson, de speelse burgemeester van Londen, wiens hardline conservatieve politieke ideeën hem vaak vergeven worden. Waar Johnson dacht uitgenodigd te zijn om het te hebben over het voorstel van zijn partijgenoot David Cameron om immigranten in de UK te onderwerpen aan een nog strenger regime van toezicht en voorwaarden, gebruikte Mair het interview vooral om de oprechtheid van Johnsons knuffelbeer-imago ter discussie te stellen. Mair baseerde zich daarbij op uitspraken en ontboezemingen van Johnson en zijn familieleden, die door de Guardian-krant Too Media Keen, ofwel Media Gel, werden genoemd, in de documentaire van Michael Cockerell over de Irresistible Rise van Johnson, welke gisteravond werd uitgezonden op BBC 2. Als mediawetenschapper smul ik natuurlijk van dit postmoderne en politieke schouwspel waarin het zo zorgvuldig door de media gefaciliteerde imago van Johnson uitgerekend wordt geproblematiseerd aan de hand van mediabewijs en op een mediaplatform. Meer in het bijzonder bij dezelfde BBC die onder het Tory-bewind van Cameron volledig monddood is gemaakt. De aandacht van de Britse media richtte zich echter niet zozeer op deze facetten, als wel op het identificeren van en het verwonderen over het grote verlies van Johnson. De doorgaans zo eloquente en mediagenieke clown die door de onverwachte vragen van een doorzagende en lang niet zo bekakte stand-in zenuwachtig begon te stamelen en te stotteren. Waar Johnson deze week in de nabeschouwingen in Britse media tot grote mediaverliezer werd uitgeroepen, mochten de Nederlandse media een winnaar nomineren, Herman van der Zandt. Afgelopen zaterdagmiddag moest de NOS-nieuwslezer het in het Journaal van 4 uur stellen zonder beeldmateriaal. Het leidde tot een hilarisch tafereel dat deze week niet alleen de populairste hit op de Nederlandse YouTube werd, maar gisteravond tijdens de televisie draait door ook nog eens als een prachtig drama in 4 akten werd herbeleefd. Hier was hij even de weg kwijt. Nu ligt Herman al langer lekker bij de Nederlandse media. Niet in de laatste plaats door het grote gemak waarmee hij door de wereld van nieuwe technologische snufjes van de NOS navigeert. Een begerenswaardige vaardigheid die hem na de gemeenteraadsverkiezingen in 2010 al de naam Touch Herman opleverde. En ook afgelopen zaterdag excelleerde Herman weer in zijn souplesse om zelfs het voor een nieuwslezer grootste rampscenario met de hulp van zijn natuurlijke charme te transformeren tot een proeven van bekwaamheid, waarvoor hij, volgens de media althans, met vlag en wimpel is geslaagd. Het is natuurlijk fascinerend dat het aanpassingsvermogen van presentatoren om relatief waardig te kunnen overleven in de jungle van nieuwe technologieën, nieuwe programmaformats en nieuwe studioontwerpen door de media zelf tot een onderscheidende competentie wordt verheven. Dit leidt in de eerste plaats tot een projectie van een reeks nieuwe verwachtingen en performance-indicatoren, waarop we sprekers, gasten en presentatoren op televisie mogen beoordelen. Lees, op basis waarvan we ze mogen maken of juist afbranden. Zo lijkt de totale ontreddering van Jan de Hoop, de presentator van het RTL Ontbijtnieuws, op wie ofwel een enorme vloek lijkt te rusten, of aan wie zijn redactie een enorme hekel heeft, het voortbestaan van Blooper TV in de televisie draait door of de ZAP-service te garanderen. De productie van en de nadruk op deze vaardigheden leiden in de tweede plaats echter vooral tot een bevestiging van het grote belang van je hoofd koel kunnen houden in geval van paniek. Van het vooral niet laten zien dat je je vreselijk ongemakkelijk voelt in een nieuwe studio waar je van top tot teen lopend in beeld verschijnt en om de 3 seconden in een andere camera moet kijken. Van het niet laten merken dat je niet goed functioneert wanneer je niet optimaal bent voorbereid. Van het niet laten merken dat je je vreselijk gemarginaliseerd voelt aan de tafel van Pauw en Witteman, waar jij pas wat mag zeggen als de 5 blanke mannen van middelbare leeftijd zijn uitgepraat. En van het niet tegen je eindredacteur zeggen dat je geen zin hebt om een programma te maken waar je binnen 3 seconden een liefst nog tegendraadse mening moet verkondigen.
De nieuwe studio van het NOS-journaal, waarover we de afgelopen dagen konden lezen dat de innovaties nog lang niet ten einde zijn en dat de NOS zich trots rekent dat een aantal VRT-programma's sinds gisteren haar sterk geautomatiseerde nieuwsproductie en het loopje van nieuwslezers heeft overgenomen. Diezelfde nieuwe studio is emblematisch voor deze nieuwe vereiste mentaliteit van mensen op tv. De formele reden van Sascha de Boer's afscheid mag dan zijn dat zij zich wil toeleggen op haar passie voor fotografie. Maar het is voor iedere kijker duidelijk hoe zij volledig uit haar professionele doen werd gebracht door de nieuwe, bewegende en nietsontziende camera, voor welke ze angstig haar lichaam achter de tekstkaarten in haar handen leek te verstoppen. En door welke de Boer's jarenlange ervaring en autoriteit in één klap teniet werden gedaan. De enige vorm van rechtvaardigheid in deze is dat, wat mij betreft, de mooiste en slimste vrouw van de Nederlandse tv, Eva Jinek, heeft bedankt voor de grote eer om de plek van Sascha de Boer over te nemen. Het is vanwege mijn grote verontrusting over de beperkende en verstikkende structuren en formats op televisie die een mentaliteit vereisen die op voorhand de diversiteit, of dat nou op basis van gender, etniciteit, seksuele voorkeur of religie, in de weg staan. Het is daarom dat ik het gisterochtend zo ontzettend teleurstellend vond en ook woest raakte door het opiniestuk in de Volkskrant van Lotte Schouten en Noortje Pelikaan. Schouten en Pelikaan maken in het stuk dankbaar gebruik van het liberale discours dat in Nederland even zo dankbaar wordt gebruikt door mannen minnend Hilversum. Namelijk dat vrouwen vooral niet buiten hun natuurlijke voorkeurs of comfortzone hoeven te bewegen wanneer ze dat niet willen. Hun stuk draagt bij aan de legitimering van structuren en percepties die per definitie tot uitsluiting zullen leiden. Mede daarom, tenslotte, mijn oproep aan de media, als ook aan Schouten en Pelikaan. Gebruik jullie zo geliefde vorm van introspectie. Het modeverschijnsel waarin de media naar de media kijken, met als doel om winnaars en verliezers, de Van der Zanten of de Johnsons van deze wereld te benoemen. Gebruik die vorm van introspectie nu eens om ons echt de ogen te openen over hoe geëikte en nieuwe structuren, principes en formats op televisie geen winnaars kennen en enkel en alleen maar tot verliezers kunnen leiden. Dank u wel.